Met SWF zijn ruitenwisserbladen zeer eenvoudig te monteren. Til de ruitenwisserarm voorzichtig omhoog of raadpleeg indien nodig de instructies van de auto. Verwijder het versleten ruitenwisserblad op deze manier. Bevestig het nieuwe ruitenwisserblad vervolgens op deze manier. Zorg ervoor dat het ruitenwisserblad op de juiste manier is bevestigd. Duw de arm en het ruitenwisserblad terug tegen de voorruit. Test de nieuwe ruitenwisserbladen om er zeker van te zijn dat ze goed werken. SWF adviseert dat u uw ruitenwisserbladen tenminste één keer per jaar vervangt. Verwijder de sticker van de slijtageindicator. Als deze geel kleurt, vervang uw ruitenwisserbladen.